Okay, wir sind hier von der Strukland. Wir haben hier besondere Jas. Wat van Paraguay en wat van hier. En wat vriend van hier. En van der wordt hier wat gemerkt, dat leidt naar onze Guiso vlees. En moet zijn wat dat wat uitkomt. We worden al een beetje opnemen. En nu her kan het vlees zijn wat wat uitkomt. Maar immer han, nu worden die alle zeggen wer ze zijn en van waar ze zijn. En dit? John Hildebrand, Schanzenfeld. Karl Hildebrand van Paraguay. Gordon Hildebrand van Paraguay, kolonie Sommerveld. Ja, John Panther van Winkler, Manitoba. Oké, nu wordt hier best je een kookeraadje een beetje aan boven naar voren, dan komen we terug. Vielleicht hebben we een wilde thee geschoten naar de eerste wat, dan willen we vlees broden. Nu willen we een beetje wegvoeren. Ja, we ons ovenkast merken. Ja, de herrschaft is het hingen. En ik en mijn vriend worden dan hier ver zetten en zijn dat alle onder controle te houden. Oké, nu heeft hij dat vlees geruid. Wat is het voor vlees? Rindvlees? Dit is beef. Oké. En dit is oil van sunflower. Oké, dat is knakzoet op. Schmurts. En hier hebben we dat groepje. En dat ruikt, dat heeft ook een zeer schijnend gesmaakt. Maar we worden hier maar 10 nach 4 kriegen. Ja, maar han, nu hebben we dat vlees te maken, waar we dat is met bruin brood en af en door wieder. Hier wordt nu zeer geschaft. Kijk maar wat hier Manitoba voor onmenselijk grote bakkelzaan was. En Jan Jong, der is daar drap met. Nu nog separate verschnijden. Go ahead, du zei nog wat. Ik dit aan bestaan. Du dat me mal wiesen wollen, eine Sippel verschneiden, da ist nicht immer verdrehen, ist dann kostet ein bisschen. Hast du dan denk je gehouden? Oh, Oder hebben we wat geholpen? ja. Nu ik das nemen, dan Geef je wat erin hier, John? zie dat een jalapeno en dat dan plus bell peppers. Oké. Oh, kijk je mal, nu vangt het aan te broden, dit vlees. Dat wordt ons zeer fijn Guiso gegeven. En dit jong, dat is de Amerira, niet? Nou, een beetje afpassen. Oh, de Abhosser. Oké, en dan hier waar we nu ook 4 meer, dan werden we dan weer 2 gereichen, oder wat ze dan toast. En dan wordt nog een karnbrood, niet? Ja. Wat naam je dat genannt? Sopa. Sopa Paraguayo. Sopa Paraguayo wel we hier laten opwarmen. Oké, wat doen we nu? Dit is de special label from this Guiso curry, ja. Oké. We doen met water op dit, we doen met hombruin dit. Oh ja. En nog met weekkakker dat vlees. Ja, kijk je maar. Nu wordt het nog met je brood er met weekje worden, met butter bij. Dat vlees in Canada is zo zeer hard en tough, so we moeten het goed koken. Dat is wat ze zeggen, hier in Canada hebben we gruwelijk zeer hard vlees en in Paraguay dat man kan ze kijken ohne teen. Ja. Die nemen zich dat je best uit en dan schmaakt ze dat het op zo snust. Maar dit wil we ook nog wegkrijgen. Nu zijn we bij het nächste. Check hem op Zeppelin. 2 soorten peperschoten, jalapeno en bell pepper, chili marron. Nu wordt het hier mank gezet. Zo, weet je nog, wat dit heet, wat we maken? Guiso Paraguayo. En dat is een bijzonder held aan een lepel, die man is wat een bijzondere soort hout gemerkt. En de mensen nu een stuk komen, dan krijg je Ja, dan krijg je een twist, dan je klapt en dan gaan die in een stuk. Nu check hem op. Oh, pa moeder, je houdt die vast, dit wordt bij zijn schijn. Dat trekt zijn. Vriend zegt, we gaan hier niet Palo Santo, dus in Paraguay gaan, maar we gaan hier, wat ze naam Palo Manitoba. Nu schließlich hebben we dat ook am Kerken, kijk hem op. Dat trekt en wel schijn, dat maar ons dat halt zijn wat hier van Manitoba komt, maar wat luistert u? Oh, dat is actually niet dat halt, dat is dat ruik wat het van het... Oh, dat ruik, oké. En Jana, die kijkt ook al in haar het spieltaup. Ik probeer hier wat te leren, Dat geeft me krak zo. Zo, nächste week willen we fresh matten maken. Hartstikke mal. Woehoe! Dit jong, die zei hij deed nog anders Guiso maken. En nu wordt hij het van helemaal dichtelijk maken. Nu zei die mal krak wat u deed. Ja, ik doe er eerst vlees in en doe ik het koud brood, goed zout in, koud zout. Dan doe ik het koud brood en dan ga ik het helemaal laten water nemen, helemaal laten uitkoken, Oké. brood. Ja. En dan doe ik meer water nemen. Dan doe ik een klein beetje meer water en dan doe ik de sippelen in, dan doe ik de peperschoten en een aardappel in.
En dan is wat de nudelen en als die rood eier, dan denk ik nog helemaal goed seppelen. What is actually En- ajo? En agel en Chestnut. peperzout. Okay, snap. En tomatoes ook. Oh, baklajanen. Die zijn ja. tomatoes? Oké. Ja, En dan man schmeckt noch schön als von dir. dat weet ik nog niet. Waarom Aber zijn da wirst du das nächste Weg jemanden bei uns das hier proben wegen. Wie glauben die das gleich? Ja, dat worden we nog uitvinden. Okay. Dat worden we nog uitvinden. Okay, das hier sich schein. Weil es ist extra gleich merklich. Geht rein alles. So, von der wo wir dann konzentrieren auf was das Jung hier kickt mal. Dit salt and pepper, man. Oh, you noch mit Salt and Pepper. Dort ist actually Paraguayan Pepper. Das wird zu sein. Als das so ist, das wird gewinnen. Ja, peper deed ik ook maar. Oh ja, Pepper, dort macht je sein. Dort haben die Spanier mal mitgebracht von. Hier ist der. Kick mal durch. Oh, yes. Hier ist dann selbst gemerkter Strucklandpeper, ein grobe Salt. Das nächste waren hier die Baklajanen Mit und das Chestnut, das Garlic, Ajo, ajo Paraguayo. Ajo Paraguayo, check them out. Nu wordt dat door nee schoven. Oei, oei, oei. Sehr fan. Ai, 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 mira. So, dit wil we nu broden, zolang dat het ganz rood is met conserva. Okay, nu wordt het zo lang brood, maar het smaakt alle rood is en dan wordt het even dan maken. Check them out. Hij zei, de cocinero zei dat zal er nog rood worden. En dan wordt het niks te doen aan. En dat schuur zit op het smaak. Want nu hebben we dat werkelijk je Manitobische halt oorlacht. En nu kan je zijn. En nu waar we nu voor van de stad. Check them out, dat is met van we. Ai, ai, Ja, nu ai. gaat het een beetje dik worden. Ja, nu worden de bollen nudelen maken. Nee, dat wat, sagst du? Ja, ik heb hem nog eenmaal met afbroden en dan met nudelen maken. Moeten afjuiten zodat het een fijne, Een beetje dien. met dik wordt. Okay, dort hielt sich schein. Dan met galletas, Oh ja, und am Galletas, wir haben hier noch Korn, so ein sopa Paraguayo. Sopa Paraguayo, sagt er. Wie nahm das hier dann Kornbrot? Ja. Und dort dabei und dann einducken. En ik kan het al aan nemen te nemen wat het aan mij zei. Ja, wir brauchen alle an Denk zu holen. Wenn der Lied ist drin, Hus vor der Paraguay, da wo wir hier in Manitoba Guiso merken, das wird nicht von euch her verfehlen. Okay, was wird das aber nu? Nu hebben we het vlees voor. De salsa zo fijn. Ja, okay, oh ja, das ist bloß sehr krass. Check Dat mal. is actually te goed van moeder maakt dit, maar we willen nudelen nog met kraken aan doen. Oh ja, nu doen we een klein Butter maken. Oh! En dan, nu, nou ja, dat is al weet wat dat is. We doen een klein beetje in de soep. Ja, krak ze staat, hoe kijk je Zo, maar. nu doen we nudelen twee nog. Oké, Dat is de lang. nu wil ik door nudelen maken, check je maar. Dat is de lang. Nee, dan zit er een holslag. Ja, dat is zo neer en dan worden die omlaag. We moeten actually eenmaal in de maat verbrengen, want 2 maanden had niet zo'n grote golf geworden. Ramtje. Oké, zo, check je maar. Ai, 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 krak ze staat. Dan doe je er een pak neer van. Actually, dat is een beetje veel. Dat zijn 900 gram zo. Ik would actually zeggen 600 dat ik tel, joh. Oké, 600 gram nudelen. Ja. Oké, we zijn hier 5, 6. Telt u 2? 5, we zijn hier 5. Gestern zijn er 6, maar anyway, nu zijn we hier 5. Das haben wir die erst nicht gekommen, joh. Oh ja, that's right, einer wird nicht gekommen. Check je mal durch. En nu wordt het hier gooi gekert. En dan hebben we heel gedacht, want dit is gooi. Woe, check je mal. Ja. Oh, dat Manitobische halt, dat brennt zo fijn. De man van Paraguay leeft einfach, we gaan hier ook fijn het 4. Nu hebben we de noodles actually mee scoren, de spaghettis. Oké. Nu doen we een beetje water opzetten, want die jongens kleiden onder nog een beetje met brood, sappetje en de galletas. Yes, wat hij hier zei net, we gaan dat, de nudelen zijn zo meer mee scoren. Nu wordt een typisch voet bij eten, dat we nog een beetje extra soep gaan. En dan nemen we gaan hier een paar soorten brood. Kijk maar, hier worden maar bloos gruwelijk brood opgelegd. En dan nog wat ze naam Sopa Paraguayo. Check maar, Johan, wat lust u? Oh, die verbrandt zich hier mes. Check maar. En dan wordt hier brood gebakt. En dan zo'n kornbrood, dat naam ze Sopa Paraguayo. Dat wordt de smaak opgewarmd. En daar willen we aansappen, aandukken en eten. Woehoe, wat lust je aan? Lekker goed.
Kijk hem al. Nu is dit Paraguayo Guiso Ride. Está listo para comer. Oh yes. En nu willen we heel graag houden. Nu willen we ons alle asch hebben en dan willen we gewoon bij hem dash zetten. Oké. Nu er best een important man. Oké, we zijn hier nu bij Strukland, rijdt zum Onkasseten. We hebben hier in Paraguayo Guiso. En we zijn God dankbaar voor al onze vrienden hier vandaag. En dankbaar dat we leven. En dankbaar voor alles wat Jezus voor ons gedaan heeft. So nu willen we hier een schöne Multi haben. En mocht dat voor ons zum Sehen zijn. En Gott zijn ihr. Dankschön. Amen. Wo ist Ihnen ein großer Lepel? Dat is nu wieder. Nu maken we met een sluit. Ja. Oh ja, dat. Dan kan ik ook Thank you. Something is hot and flavor. Veel salt, peper, iets wat, dat is het krakker. Danny. Maar dat is niet goed, dat is krauw. Nou ja, bloß van verre waar. Kijk, een beetje zout, nee? Nou, ik kan niet smaken. Ik word er kopen dat zo. Can I speak to some stuff? Desire actually, they thank you, and better, please. Desire actually, they cough, they check, so the issues again sharp is that they only waited it as it was. Dat het safe is. Dat salt, peper, kan je ram rekenen? Hey, can I get you a scoop? Yes, Or do please, you like do. to scoop your own? No, you keep scooping. Ai, wie hier leven hier van die rijden. Oh. Daar schmitst me een beetje kruimbrug, ja. En dit is bijzonder Paraguayan sopa kornbrood. Dankeschön. Dus zout en peper weer het leeg. Halleluja. What lies? Very nice. I can't even know him. Gordon. Gordon Ramsay. Ik had dat een klap. Oké, dat wordt dan denk. So I can draw that as bad as Gordon. Gordon, Carl, John. Okay. Ook een helper. Dat is een hubbel? Act on een ball. Ah, de meerheid is hier hubbel. Right. Ja, hier joh. Desire. Dankeschön en nu willen we ons hier vol hebben. Zij was groter. Nou ja, Dankeschön für jeden alle. Mocht Gott ihn alle rechtlich sehen. Hier von Strukland, Buena Vista. Zij wir uns in het nächste Mal. Auf sehr schön gewonnen. Mochten wir uns noch mal wahr alle sein. Soy del mero rancho alegre, un ranchero de verdad, que trabaja de labriego, mayordomo y caporal. Mi querencia es este rancho, donde vivo tan feliz, escondido entre montañas de color azul añil. Rancho alegre, mi niñito perfumado de jazmín.